Boerenbusiness uit Lelystad is een online platform met nieuws voor boeren. En het is feest dit jaar, want Boerenbusiness bestaat 10 jaar. En aan de telefoon hebben we Edwin Burgers, directeur van DCA Groep, waar het platform onder valt. Goedemiddag, Edwin. Goedemiddag. Ja, gefeliciteerd, hè? 10 jaar, reden voor een feest. Jazeker. Ja, 10 jaar actief en still going strong, hè? We groeien nog steeds. In deze toch wel moeilijke tijd van corona en ook krimpende grijze markten. Maar de boer heeft het ook gevonden, het online media gebeuren. Ja, want wat doet Boerenbusiness allemaal? Nou, Boerenbusiness verzorgt marktinformatie voor de agrariër in de breedste zin van het woord. Dus voor de akkerbouwer, voor de varkenshouder, de melkveehouder. Wij richten ons met name op de markt, dus niet zeg maar op de productie. Dus niet hoeveel een koe aan melk geeft of hoe zeg maar een aardappelplant groeit. Maar wij richten ons met name op de ontwikkeling van de markt. Want uiteindelijk moet die zijn product die hij produceert, moet hij verkopen. En dat is waar wij ons op richten. Een beetje het Financieel Dagblad, Financial Times. En dan specifiek voor de agrarische sector. Dus dat is voor de boeren, maar ook voor de periferie. Dus ook de mensen die in de voersector actief zijn. De mengvoerindustrieën of de frietindustrieën of de uienhandelaren, nou, noem maar op. Ja, maar ben je eigenlijk van huis uit ook boer? Nee, ik ben van huis uit geen boer. Ik ben geboren in de polders, een van de eerste kindertjes in de Ronde ooit in 1965. Toen was het dorpje en stelde nog niks voor. En uiteindelijk wel zeg maar altijd wel betrokken geweest bij het boerenbedrijf. En uiteindelijk in de Dront op de landbouwschool geweest. De hogere landbouwschool. En van daaruit zo zeg maar de branche ingerold. Ja, nou zeg jij net. De boeren hebben ons wel ontdekt tijdens de coronacrisis. Waar merk je dat nou aan? Nou, we zien het natuurlijk aan de bezoekersaantallen. Die we eigenlijk constant monitoren op onze website. En ook zeg maar de aanmeldingen voor mensen die echt de informatie willen hebben. Die kopen dat ook bij ons op basis van abonnement. Ja, wat voor informatie krijg je dan? Waar krijg je dat op? Dat krijg je op Boerenbusiness en dat is eigenlijk opgesplitst in diverse segmenten. Dus iemand die aardappels teelt of uien teelt, krijgt specifiek zeg maar marktinformatie over aardappelen, uien. Maar een melkveehouder is specifiek zeg maar informatie over de melk, maar ook over het voer, over de brok, over de mest niet te vergeten. En dat doen we ook voor de varkenshouder. Dus het heel, heel erg gesegmenteerd. De marktinformatie naar de boer toebrengen. Mm-hmm. Nou kun je op het Damrak bij de AEX kijken. En dan zie je allemaal cijfertjes voorbij komen. Op van die borden kun je daarop reageren. Hoe krijgen jullie eigenlijk al die informatie van die sectoren binnen? Nou, allereerst zijn wij, je zei het al net, Boerenbusiness onderdeel van DCA, van de DCA groep. En de DCA groep heeft meerdere activiteiten. Een van de activiteiten is dat DCA ook zelf actief is in de handel. Je hebt het net over het Damrak, nou, handel is in aandelen, maar wij als DCA groep handelen in aardappeltermijncontracten. We handelen ook in uien, in de fysieke markt. Dus die handel die brengt kennis met zich mee. En die kennis vermarkten we weer via Boerenbusiness. Ja, en die informatie. Ja, sorry. Ja, en dan kun je daar rijk van worden als je die kennis hebt? Voor kennis wil je zeggen. Ja. Nou ja, nee. Als je het goed vermarkt en je kan het goed verpakken in klipklare taal. En je kunt het als zodanig ook naar de afnemer toe brengen. Naar de boer in dit geval dan. Dan kan hij zijn voordeel meedoen. En dan betaalt hij daar een abonnementsgeld voor. Net zo goed als jij dat waarschijnlijk hebt voor een krant of weet ik het wel voor. Dat is in feite het businessmodel. Ja, nou heb je kijk gehad op de afgelopen maanden. In eerste instantie met die coronacrisis. Toen stortte de pootaardappelenmarkt in. En de frietaardappelen. Er bleef van alles liggen. Zagen jullie dat al? Was het een hele plotsklapse klap? Of zagen jullie dat al aankomen? Want jullie hebben daar echt wel zicht op gehad. Nee. Nou ja, nee. Ja, kijk, allereerst komt die corona die komt binnen. Hè? China, Europa, in dit geval Italië, komt het in Nederland. En niemand, wij ook niet, weten wat dan het effect zal zijn. We hadden van tevoren nooit met elkaar kunnen denken, jij waarschijnlijk ook niet, dat we ooit met een lockdown te maken zouden krijgen. Nou, en wat dat dan voor effect heeft, zo'n lockdown op een markt, is altijd natuurlijk heel lastig in te schatten. Dus daar kun je niet op voor zijn. En ja, dat was vanaf maart dat de markt natuurlijk in een razend tempo in elkaar zakte. Dus je kunt je voorstellen,
als je zeg maar de frietjes niet meer kwijt kan in, bij wijze van spreken, de bedrijfskantines, in de horeca, de grote evenementen, Lowlands bijvoorbeeld hier in de polder, ja, dan heb je veel minder afzet. Dan heb je ook minder grondstof nodig. En dan gaat dus een markerare beweging maken. Maar dat kun je van tevoren nooit goed inschatten. Wat wij wel doen, is dat we in normale jaren inschatten van hoe groeit nou een gewas, hoeveel ton groeit er van een gewas, hoe is de afzet van friet wereldwijd, hoe is de afzet van uien wereldwijd, hoe is de afzet van melk, van melkproducten, van boterkaas, etc. En op basis van die analyse maken wij onze marktinformatie waar zeg maar de afnemer, van, de boer in dit geval, wat mee kan doen. Maar als je dit soort situaties krijgt, dus waar we in verzeild zijn geraakt de afgelopen maanden, ja, daar kun je niet voor zijn. Dan is eigenlijk vrouwen, kinderen eerst om te kijken van hoe kun je zeg maar de markt goed beschrijven en hoe kun je überhaupt op die markt inspelen. Dat is heel lastig. Ja, nu bestaat Boerenbusiness 10 jaar. Hoe zien de komende 10 jaar er voor jullie uit? Nou, we zijn super positief gestemd natuurlijk qua ontwikkeling van de markt, omdat wij zien dat de geschreven media, het papier steeds minder geduldig wordt, om het zo maar eens uit te drukken. Je ziet dat de boeren verjongen natuurlijk ook. Er komen minder boeren en de boeren die overblijven worden groter. Zullen meer informatie nodig hebben, willen dat ook snel tot zich hebben. Dat kan online technisch, heel goed natuurlijk. De manier zoals wij doen. En dat is de website die je doet, maar je kunt ook nieuwsbrieven sturen. We versturen ook veel berichten via sms. Een miljoen sms'en per jaar gaan eruit met marktberichten. Ook vanuit zeg maar, het hele systeem dat we hebben opgebouwd. Dus je ziet zeg maar, de behoefte aan informatie, snelle informatie neemt toe. Ja, en dat is natuurlijk datgene waar wij ons op richten. Dus alles wat multimediaal snel te fabriceren is, te maken is en ook te verspreiden is. Ja, daar houden wij ons actief mee bezig. En ons speelveld is natuurlijk Nederlandstalig. Europa, Nederland en België. Maar heel langzamerhand zoeken we ook zeg maar, de grenzen daar wel een beetje van op. Als we kijken richting Duitsland, richting Polen, die kanten op. Dus je ziet dat die markt enorm in ontwikkeling is. En dat speelt dus enorm in de kaart. Dus ben ik optimistisch? Ja, zeker. Kun je wel stellen. Ja, je begint ook helemaal te glunderen. We kunnen je hier zien. Ja, ja natuurlijk. Ja. Nou goed, van harte gefeliciteerd. Geen feestje, denk ik. Heel groot feestje. Of hoe ga je dat oplossen? Nou, niet een heel groot feestje. We hebben aan de mensen die al in het begin, zeg maar, al, die al jarenlang zeg maar, abonnementen van ons afnemen, die hebben van ons een mooi poloshirt gehad. Met als opschrift van het is makkelijker boer te worden als boer te blijven. Dat is een klappertje geweest, vond iedereen prachtig. Grote partijen die bij ons ook adverteren, die hebben allemaal een taart gehad. En we hebben, ik weet niet hoeveel flessen met champagne rondgestuurd naar allerlei mensen die eigenlijk vanaf het eerste uur bij ons betrokken zijn geweest. Als klant, als zeg maar adviserend of wat dan ook. Maar iedereen die betrokken geweest is bij het label, die hebben we proberen zeg maar, dat laten weten dat we 10 jaar bestaan. En op die manier zeg maar een positief of een feestelijk tintje aan proberen te geven. Ondanks de corona, maar hadden we natuurlijk eigenlijk ook een congres gepland. Dat doen we elk jaar in november. Maar ja, dat kon allemaal niet doorgaan. Mm-hmm. Dus we hebben het op deze manier gedaan. Nou, van harte gefeliciteerd en proost op de komende 10 jaar, zou ik zeggen. Edwin Burgers van DCA Groep. En natuurlijk over boerenbusiness.